is een gebeurlijk liedje, ja. Dit is niet van, wie is gemaakt, wie van getrouwd zijn. Wat wil ik einzigen gezien. Dat wordt heel erg gebeurlijk. Ja, nee, dat wordt gewoon leuk. En wie van 12,5 jaar getrouwd wordt, dan heb ik een liedje gemaakt van... Hoe weet je, ik ken u de Paarclub. Nee, wat heb ik toen gemaakt? 12,5 jaar geleden. Wie heet er weer? Huh? Oh, toch die knap terug. Oh nee, dat is een andere. 12,5 jaar geleden. Dat is zwaai. Oh niet. Ja. Oh, ik heb gedreamd dat het nog 12 jaar geleden. Ja, geweldig. Maar dat was ook een maatstapel, maar nu heb ik een liedje gemaakt. Ik heb al 20 keer gejankt wie het... Ja, echt waar. Echt waar. Wilt je er weer? Staat je wil ze weer? Ja, het is... Ik hoop dat ik je inhoud. Ik pak nog even een slok bier. Maar dat is eigenlijk gevulling nog. Ja, zet hem maar op. Alles stroomt dus in mij. Ik nog hoezo door de steeg. Al was er lovend gehad. Maar ik miste ze hard. Want ik hoor maar alleen. En het deur wordt zwak leen. Toen zag ik dicht als stoom. Samen weer gegaan. Toen klonk ergens de muziek. Meisje, die houseweg te bakken. Wie ik die slachtoffer de post liep. De zon die ging zakken. Zorgde sticht dat ik gebeurd ging. Ik wou blijven, ik blijven, want toen tot aan de allerlaatste dag. Nu het zilveren jaar, denk ik terug wie het was. Denk ik terug aan de tijd. Nee, ik heb geen spier. Want wat ligt achter ons, wat op de maandag begos. Wisten wat ik nu denk. Mijn vaste lovensgeschenk. En klinkt ergens de muziek. Meisje, die houdt me te bakken. Wie ik dich zo veel de post liep. Was het de zon die ging zakken. Ze sticht dat ik je wel kreeg. Ik wou blijven, want toen tot aan de allerlaatste dag. Is dit eigenlijk niet echt de liefde genoeg, dan vul aan mijn hart wie dat klopt. Gelukkig gevonden wat ik toen heb gezocht. Nu doet de muziek niet meer op. Danielke, dich hab's mich te pakken. Wie ik dich zo veel de poesie. Het was niet de zon die ging zakken. Maar ik zelfs dat ik